Op verskate plakken in Friesland domineert het net het loert van vuurwerk, maar van klokken. Een speciale cursus had er hier in Kettelijk voor zorgen dat de traditie van het Sint Thomaslieden ook takomst had. Dus klokken werden wat liedjes dus en zodoende heb ik de laatste tijd al wat minder liedjes. Nou, en dus ik van ja, november ben we begonnen met mijn cursus. Omdat we het korps liedjes wat uit te breiden en dat had succes gehad. Hoeveel succes? Ja, ik denk dat er wel een mooie club erbij komen is. Het lijkt eenvoudig, dat lieden, maar het is net zo. De magie van het lieden is aan dat die klokken precies mooi een beetje om en om luid jouwen. He? Dat ze net tegelijk klinken, dat ze mooi om en om ding, dong, ding, dong. Dat is een beetje dat principe krijgt. Bij het Sint Thomas lieden is Jood ook een midwintermerk organiseren met een soort omteken voor het goede doel. Er zijn protte mensen die graag wat dwaan willen en dat ze een verzamelpunt hebben. Dat is wel heel handig, want zelf weet je net zo goed van hoe komt dat spul daar dan. Dus we hebben ons aansluiten bij Rijders voor Oekraïne. Weer een mooi initiatief. En dit is een mooie manier om bij een wintermerk om dit soort wat overstijgende activiteiten te hebben. Het gaat je dus net alleen om de eigen krieten. En dat wordt wel heel duidelijk als deze jongens beginnen te leren. Ik ben lid van het Utrechtse Klokkenluidersgilde en wij zijn een groepje klokkenvrienden die elk jaar hier in Friesland rond oudjaren de klokken komen luiden. En het had een reden. Nou ja, dat het hier anders gaat. Hier luiden ze op maat en dan moet je op elkaars maat luiden. Dat is een stuk moeilijker dan dat wij in Utrecht gewend zijn. En dat is toch wel een leuke traditie om aan mee te doen. En zo roemde er in een Utrechtse klokkenliedertoeristen op de Kettelijker Midwintermerk.